Een stuk grijde vol skiep. Sassoerter van april al weer uitzendmatten in Tietjekstradeel en Achkarspelen. Maar dat is dit hier oors. Wij zijn vanaf december al bezig om personeel te vinden. En we hebben wat mensen om te visite gaan. Omdat we net capabel genoeg om dit werk te kunnen doen. En net dit vak kennen, zeg maar. We hebben wel een jongen naar jongen genomen, dus wel ingeslagen. Maar ja, die went in Oude Haske in Jarderveen kant nu. Die zal dit project daar oppakken. En ja, hier is gewoon... Nee, geen mensen genoeg om dit project te lopen hier in Tietjekstradeel en Achkarspelen, helaas. Rijtsma baalt ervan. Zien hopen dat ze in fine zoen. Maar de lange ziektocht mocht net baten. Ik vind het wel sneu. Je had hier nou lieke dag. Hier zo'n acht weer omstaat. Zelf opbouwt. Zonder met zijn eigen middelen, zeg maar. En ja, dan maak je stekker iets wat je zelf als kindje zeg maar opbouwt. Dat is wel jammer dat het stopt. Ja. Oud, hop.